Ja, klopt. Ja, hoe doen we dit? Ja, omdat ze die binnenbocht pakken. Oh, dat was echt... Ik kan ook niet standaard en ik zit vol op. Zo laten we zelfs nog 4 standen zitten. Ja, nee, die vierde gaat niet hangen. Nee, die vierde ook niet. Had toch wel, ja. Oké, ik ga nu kijken. Oh ja, ik hoop dat ik kan 3 tot 5 zitten. Niet qua race. Allee. Yay! En toen werd het zo. Nee, zo. Ja, op zich wel. Maar je is wel veel ruwer dan Heidi. Ja. Je wordt echt... Maar die letters bij die, voor de drop, die zijn echt zo.